Feliz tarde un día más. Een hele gezegende middag. Nós também continuar caminho se queda. We gaan verder waar we zijn gebleven. Prometo nós continuar. Voordat wij verder gaan, Dat is een oração para nós, meu irmão. Seguro. we gaan bidden. Laga nos reza. Nos bom Deus, dat eterno. Nós também terminar no momento aqui dentro de duas partes. E nós te pedimos, Senhor, a presença do Santo Espírito, está conosco, Deus, de uma maneira especial. Preparar o terreno de coração para aceitar a palavra com delícia. Assim, na tarde, nós saímos de uma forma diferente de qual nós sabemos. Queda conosco, Deus, tem tema aqui, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém. Amen. Dank je. Zie dan nos tinko spera kirato nos tinos rumang Andrew Fuller tambe dat wij compartie. Straks komt onze broeder Andrew Fuller. Die zal ook met ons meedelen. Dus kira lanta. Dus blijf wakker, Dus het een hoopje kosten wij ding. omdat er zal heel veel dingen zijn. Alright. Nos Oké. termina aqui, nos termina en nos vai começar caminho nos termina. We gaan eindigen waar wij zijn begonnen. Oké. Quem tava de boosdoener a trove com a quebra relação? Wie was de boosdoener die de relaties ging verbreken? É uma chiqui, juist. De kleine man. Satanas. De kleine man. Duivel. Juist. Dus awo, nossa visa acaba e luta nota contra carne e sangue. Dus we hebben gezegd dat de strijd is niet tegen bloed en vlees. Contra esposa e esposo. Tegen echtgenoot en echtgenoten. Of contra o prójimo. Of tegen ja, Entende? Microfoon aan de Número 1. jullie horen mij wel? Ook niet. Charesca, o is número 1? No, número 1. Wat is het een tiki? Sim, papi. En nu? Oh, zo. Dankjewel. Zo. Alright. Oké. Ok, juist. Que menos se queda. Nou, oké, nos luta nota contra carne e sangue. Dus onze strijd is niet tegen bloed en vlees. Ok, dus nós trabalhamos rapidamente We gaan even snel verder. e nós trabalhamos aqui na. En we gaan kijken. Nós trabalhamos aqui, te bisa nós. Hij zegt het volgende. Que eigenlijk, a pergunta da com a relação de Adam e Eva dava da dentro matrimônio primeiro picar. Oké, het gaat erover hoe het relatie tussen Eva en Adam was voordat de zonde binnen is gekomen. Dan dava te junto, toch? Ze waren toch samen? Dan dava te unido, toch? Ze waren één. Dat tinha amor, toch? Er was liefde toch? So die kon in bisa da carne de mi carne, weso de mi weso da. Had hij niet gezegd, zij is vlees van mijn vlees? Instime moe. Ik hou van die vrouw. Não tava ta escute de outro. Ze hoorden of ze gehoorzamen elkaar. Que men de outra palavra, nota tem pleitamento, zundramento. Dus in andere woorden, er was geen ruzie. Nota tem acusação. Het was geen... Juist, oké. ja. Correct, beschuldigen. Oké. Ja, geen beschuldiging, ja. Nota tem. Er was geen beschuldiging. Sim, nota tem. Então, depois e finalmente, ora que picar a 30, En daarna, toen eindelijk het zonde binnen is gekomen, tu recosnia vim. kwam al die dingen. Meki. We zullen zo meteen kijken. Oké, dus nós wakelen toch 1 Pedro 5, 8. Laten we 1 Petrus 5, 8 even zoeken. Juist. 1 Pedro 5, 8, nós vamos um rápido. Laten we even snel gaan kijken naar 1 Petrus 5, 8. Oké. Hoofdstuk 8, toch? Ja. 5, Nee, 8. Nee. hoofdstuk 5, vers 8. Juist. Oké. Hmm. Het bisa nós. Sea sorbio, sea alerta, vosso adversário e diabo te cana rond, maneira leão que te grunha, buscando quem e pode devorar. Oké, dus leão of inimigo. Dus het leeuw, of eigenlijk de vijand, Esta cana rond buscando
king e por Deborah. Hij loopt rond om te kijken wie kan hij vreten. Qua matrimonio e por Kibra. Welke huwelijk kan hij breken? Qua roman de iglesia e por logra separar voor Jesus. Welke broer of zus kan hij van Jezus weghalen? Paso prome Adam ko even konantava da kunang creador. Omdat daarvoor, hoe was Adam en Eva met hun schepper? Bijbel de wisse nang tawata sunu pero na nota de tinkiko. Bij- Vergüenza. Bijbel zegt dat ze waren naakt, maar ze waren niet verlegen. Kemendi nanta de papi kunan Dios manera nada. Kemendi tati nada di miedo. Dus ze spraken met de Heer, maar ze waren niet bang. Pero después kuna desobedecer, Maar daarna dat ze niet gingen gehoorzamen, abi miedo, het kwam Temor. angst, vrees. ya nan por papi comunicar más kunang creador. Kunnen ze niet meer communiceren met hun schepper. Oké, vamos a que saque op importante, Brumar Genis. Laten we dit even gaan kijken, omdat het is heel belangrijk. Dus op punto 1 2, que de bisonos. Dat punt 1 en 2, wat zegt het volgende? Het is in Genesis 3, 2, homber die ta emue kubat dunami. Of Genesis 3:12. homber abisa Dios ta emue kubat dunami. De man zei, de vrouw die je had mij gegeven. Que men de otra palavra, emue kutava de jebong ergenis de bomas. Juist. Dus die vrouw die zo goed was, was opeens niet meer goed. Awota ken zo falde Adama bisoyori. Dus aan wie had hij de beschuldiging gegooid? En laat die vader riba Eva. Aan Eva. Ze gooide de beschuldiging aan Eva. In een mens moment riba Dios. En ook tegelijkertijd aan God. Dus bij emue wo, orgo Dios se llega se que emue, Da- ta riba que emue tira falda. Oké, daarna kwam God bij de vrouw. En aan wie heeft de vrouw dus de beschuldiging of de schuld gegooid? En colebra. Colebra, que men die not een nieuwende. Aan de slang. Dus falta nota ami. Dus het is niet mijn schuld. Het is niet op mij. Ta Het is hij of Not- zij. esposa de bison ta ami te emue. Dus de man zegt, het is niet mij, het is mijn vrouw. Esposa de bison nota ami, ta es ta te ombu kubanami Dios. Dus de vrouw zegt, het is niet mijn schuld, maar de man's schuld. Ora nangu nampo binkla, Dus wanneer hun niet eruit komen, nota ami ta Dios su fault. dus dan is Gods schuld. Que men de outra palavra, lo que nos te mira, Dus in andere woorden wat wij zien, ding un relación hobibia, in een relatie meestal, nyun di dos da absit agunan din fault. geen van beiden accepteert dat ze fout zijn. Dus het toer dos te bisa te otro. Omdat elke keer zegt die andere, het is die andere. Nota nyun din andos. Het is niet allebei. Awor, Nu, ta Dios su falta guna come, is Gods schuld dat hun hadden gegeten? sino di ging. Van wie dan? Wie is schuld? E colebra tentanang, Dus pero da nanga di come. de slang heeft hun Verleiding. verleid. Ja, de slang heeft hun verleid, maar hun hebben besloten. Juist, pero finalmente toer dos te din fault. Maar uiteindelijk allebei hadden fout. Se mo weer mestra come, Omdat de vrouw had niet moeten eten e amo de bogunda din. en de man ook niet. Toer dos te din fault. Allebei hadden fout. Pero awo, Maar nu, awo go diablo logra trese miseria wo. nu dat de duivel heeft miserie gebracht, Ok, ela sinta wo disfrutar com awo nang te worden separar van een creador. dus ging hij lekker zitten om te kijken hoe ze uit elkaar werden gerukt. Het is hier si sanya. Dus hij gaat het probleem erin gooien, Juist. laten we zeggen. En dan kan we de sinta waar kon je paregen de discutie. En dan gaat hij zetten om te kijken hoe de relatie of die mensen met elkaar ruzie gaan En dat maken. is zie ik ze te oren que hallo graaien nang separar. En dan blijft hij met dat tot die mensen uit elkaar zijn gegaan. Que me wak sinta diabo de sinta gozo mira con divorcio da kai. Dus we zien dat de duivel zit te genieten van hoe een echt breken of een echt scheiden komt. Dus wak, het is een checklist. Omdat hij heeft zijn list, zijn Dit was een checklist. checklist tour matrimonio de Buddha. Op zijn checklist
staat alle Todo huwelijken. matrimonio. Es un dimi dames, un ergenis dames. Ook, Mana dames. ja, van ons alle drie. Staat Ja, ook erop Dat was geschreven. aan tudo. Van jullie ook allemaal. Agora chega na nombre e que make sure que é por pone vaquia visa, man logra tu me saque dames. Oké, dan kom bij jouw naam en zeg, oké, hey, vakje hier. En Juist. dan zie ik, dit is gelukt. Juist. Ela logra que Adam com Eva separando van een criador. Het is gelukt met Adam en Eva, omdat hij heeft het uit elkaar gescheiden. Ela pôde carta de divórcio para waxi Deus que divorciar foi Adam com Eva. Hij heeft een scheidingsbrief gezet om te kijken of ze Adam uit God kon scheiden. Ok, agora nós trabalhamos na Malaquias 2:16. We gaan even naar Malachi Ora, 2:16. 2:16. Mensagem charessa de escrever na pantalla para mim, para logra cambiar meu mês. Com internet, agora vou traduzir isso por modo de pegar. Sim, charessa de escrever screen, para mim, para cambiar é slide. Manejar ecos na aqui, não é volume. Sim, número 1. Número 1, ok. Sim, de exprimir e para mim, para cambiar ecos. Ok, então temos aqui Malaquias 2:16. Malachi 2:16. Ok, pessoal, aqui está passa, meu irmão. Weet je wat gebeurt, broers en zusters? Ora que o inimigo quer que Deus também divorciar voor die Adam com Eva. Wanneer de duivel dacht, of de vijand dacht, dat God zou scheiden van Adam en Eva, Ela é uma surpresa para Deus. hij krijgt een verrassing van God. Que que Deus disse de Malaquias 2:16? Wat zegt in Malachi 3:12, is het? Nee, 2:16. 2:16, sorry, mijn excuses. Ito bisa, pa sombra mita odia divórcio. Senhor é Deus de Israel da bisa, e é um que tapa supanha com violência, é Senhor de exército da bisa. Ok. Amen. Waarom is zo raad is serieus? Me mete assim. Me te drente assim. Nou, lagi, me mete drente Hij assim. doet het zelf. Lagi, me mete drente assim. Lagi, não primi nada, não primi nada. Waarom is zo raad, Roman? Ja, even geduld, broers en zusters. U weet altijd de techniek. Lagi. Me swak é sabe? Se lagi rato mania tá aí. Se vamos eta. Primi que tu vai, Oké. Ja. Oké. Oké, dus van Berkeur, We gaan terug. deze concentratie aqui do tiki. Onze concentratie is even Oké. verdwaald. Ja, nós queremos na Malaquias 2:16. We waren gebleven bij Malachi 2:16. Oké. Dus kiko Deus está assim, miro margenis. Odia divórcio. Wat doet God? Het odia divórcio. God haat scheiding. Que men orgele quer door die pecado, Deus vai divorciar foi sua esposa. Als de duivel dacht dat door één zonde zou God van zijn vrouw scheiden. Oké, dus Deus diz não, mita odia divórcio. God zei nee, ik haat scheiding. O que Deus faz em Gênesis 3:8 de Jesus? Wat heeft God gedaan in Genesis Corabom. 3:8 tot en met Corabom, 11? diabo estima e meta puxa carta de divórcio, wou. De duivel houdt van die scheidenbrief eronder te gooien. O Deus te bem, o con Deus te handle que situação. Nu gaan we zien wat God heeft gedaan. Como te handle gune? Ito bisa, inanta ba tatende sonido de Senhor Deus, canando den hofi den aire fresco de dia. E o homem e sua esposa esconde para a presença de Senhor Deus, mei de palo nan de hofi. E ora ei Senhor Deus, a llama e homem e abise, unda bota, e o homem abisa, me atende e sonido dibo den e hofi,
e me tava da tem medo para sombra me tava da sunu. Pensei, me aba esconde. Oké. Dus kijk naar tiende dingen of Wat hebben ze gehoord in de hoofd van Eden? e stap nang din ang creador. Ze hebben de stappen van hun schepper gehoord. Que men suppose Dios me servisa no, e esposa que me quer mais. Dus God had moeten zeggen, deze vrouw wil ik er niet meer. Ora que o diabo quiere la logra divorciar nang. Dus wanneer de duivel dacht, ik heb deze mensen gescheiden van God. Awala me pondria assim, Genesis. Ta quem tem fout? Dios of Adam e Eva? Oké, laten we zo even vragen, broeder Argenis. Wie heeft de fout, God of Adam? Acontece também com 2 met 2 te 4. De antwoord is Que altijd pendeça da? 2 plus 2 Juist. is 4. Pero o quem ta cana vinse ganavo. Maar wie kwam naar hun toe? Se agora vou não esconde. Niet vergeten, ze gingen schuilen. Dus Dios mes a cana vinse ganang. Dus God heeft zelf naar hen toe gelopen. Es que no tem fout. Dus degene die geen fout had, Es que no tem pica. degene die geen zonde had, Es que por bis un tami fout. degene die kon zeggen, het is niet mijn schuld, Com evidência Adam e Eva a peca. Bewijs. met bewijs Correcto. dat Adam en Eva waren niet gezonde. Correcto. Pero Dios abin. Maar God kwam. Ok. Tremendo, ¿no? Nou, dat is echt powerful. Que me avô diabo de visa no, pero tem coro bezig. Dus de duivel zegt, hé, gaat iets hier niet goed. Que mishi Dios binse kanang. Hoe kwam dat God naar hun toe ging? Dios me se termina a relação aqui. God moet deze relatie beëindigen. En bisa si bo come lo bo muri seguro. Had hij niet gezegd, als je eet, zal je zeker sterven. Que mishi bo da vai se kanang. Bo tem fouten do. Dus hoe kwam dat u naar hun ging? Je hebt geen fouten, toch? Ok. Agora bom, el lucha no de contra quem? Niet vergeten, tegen wie zijn de strijd? En nota contra carne e sangue. Het is niet tegen de bloed en vlees. Ok, dus Dios como diz aqui, bom. Dus God heeft dit heel goed begrijpen. É que não tem fout abini. Dus God die geen fout had, of heeft, is gekomen. Wacht, se bo esposa te fout. Als je echtgenote heeft fout. Of se aba como esposa te fout, bo esposa te tira som. En of als jij als man fout heeft en je vrouw heeft gelijk. Door que wat sine bom. Omdat jij zo goed bent. Aba tem acerca zunga de fout. Jij moet gaan naar degene die fout is. Sim, nós também sim, Vandaag gaan we dat leren. Het is wel een beetje vervelend. Wat zijn de verwachtingen van ons? We gaan Matthäus 5, 23 tot en met 24 kijken. Weet je wat het ding van God is? Hij doet wat hij zegt. Hij zegt niet iets dat hij niet zou doen. Wij zeggen wel iets tegen elkaar, maar wij doen het niet. Oké, laten we lezen. Pensei, se bo apresentar bo ofrenda na altar e ayanang bo corda, que bo romanting algo contra bo, laga bo ofrenda ayanang delante di altar e vai reconciliar que bo romang promé. E depois bim apresentar bo ofrenda. Que me apesar que na pega contra Dios. Ondanks dat ze tegen God hebben gezonden. Apesar que Adam e Eva de fout. Ondanks dat Adam en Eva fout waren. Dios aguanta un rato. God heeft gezegd even wachten. Hij is naar hun toe gegaan. Matthäus 5, 23, 24. Hebben jullie Matthäus 5, 23 en 24 gezien? Misschien ben je niet zo overtuigd. We gaan het iets verder kijken. Salmo 77, 13. Salmo 77, vers 13. Wat agora de visa? Mita kwijt foi inglês traduzido no pavimento. Hij gaat het van de Engels naar pavimento vertalen. Caminda o Dios te den e santuario. Ja. Qual Dios te grande maneira nos Dios? Amen. De outra palavra, Dios sinha nango.
In andere woorden, God heeft hun geleerd. Hij gaat hun het weg van vergiffenis leren. Dus God moest een voorbeeld eerst zijn voor hun. Dat ondanks de zonde, dat hij toch met de mensen toch een herstelling kon brengen. Dus degene die correct is, moet doorgaan met degene die incorrect is. Door de santuario, door de heiligdom. Dat is de campagne die wij hebben. Oké, dus, prometo nos vai seguir te visa. Você maneus mirar riba pantalla, tem seminário aqui nós te deal com noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, passando a word door de santuário. Dus, zeg het maar. Ja, sorry. Dus deze campagne zullen we doorgaan door, hoe noem je dat? Noviazgo. Nee. Ja, je hebt verkering, je hebt huwelijk en je hebt scheiden en elkaar, ja, en dan gaan we via de heiligdom leren door deze. Om eenheid te kunnen brengen. Juist. Mire, dus Dios wordt bij passen ons dit proces, passen ons uno back kune. Dus God gaat ons door deze proces brengen, zodat Hij ons één kan maken. Padreetje back in relatie con Adán entre gente con een creador. Om de relatie tussen de mens en de schepper weer te herstellen. Entre gente con gente. En dan tussen mens en mens. Oké, agora. Ora nos que é atitude, ou agora bom, nós assim que é boosdoener de inimigo. Dus we weten dat de boosdoener is de duivel, is de vijand. Oké, agora nós me se toma parte do lado de Deus. Dus wij moeten in Gods zij zijn. Ora o problema dentro. Wanneer de problemen naar binnen komen. So ora me começa a acusar minha esposo of minha esposa ook. Omdat wanneer ik begin mijn vrouw of mijn man beschuldigen. Quem me está tratando realmente? Dus voor wie ben ik aan het werken dan? Wat de virgen, que vou contar nos. Ja. Segundo nós te mira que eigenlijk imediatamente que Adam e Eva apega. Dus we zien dat het gelijk toen Adam en Eva gingen zonden. Algo sucedeu na vida. Is iets gebeurd in hun leven. Algo sucedeu na relação com Deus. Er is iets gebeurd tussen hun relatie met God. E algo sucedeu na próprio matrimônio. En er is iets ook gebeurd tussen hun in hun huwelijk. Se we bom Deus cria Adam com Eva igual na princípio. Dus als wij goed zien, heeft God Adam en Eva op dezelfde manier van principe gemaakt. Oké, den turcos. In alles. E Deus doet een orde também. En God heeft ook. De matrimonio. God heeft ook. Opdracht gegeven in hun huwelijk. Juist. Pero na momento que na peca. Maar op het moment dat ze gingen zondigen. E promekos qua cambia ding nang turdosta na mente. De eerste ding die veranderde in hun allebei was hun mentaliteit. Dus in mente die Adam cu Eva. Dus de mentaliteit van Adam en Eva. Nota igual mas. Is niet meer dezelfde. Diabel a corrompi nang mente. Dus de duivel heeft hun mentaliteit corrupt gemaakt. Dus Adam cu Eva a wordt pensa segundo Satanás ta pensa. Dus Adam en Eva gingen volgens de duivelsgedachten denken. Ja, nang a uni eigenlijk ding rebeldia contra Dios. Dus ze gingen samen met de duivel in rebellie tegen God. E bota mire coisa de suceder para sombra. Adam tata estima Eva na princípio. Dus dan zien we dat omdat Adam die hield van Eva in het begin. Eva tata estima Adam na princípio. En Eva
die hield ook van Adam in het begin. Pero inmediatamente kunanga drenta de rebelión contra Dios, Maar toen ze gelijk in rebellie gingen tegen God, bota mira kunang amor amengua. dan zien we dat hun liefde wat minder is geworden. Di kong Waarom? Adam atira falta ribe mue. Omdat Adam beschuldigde de vrouw. E mue atira falta ribe colebra. Eigenlijk outra palavra ribe Adam tambe. Dus Eva ging de slang beschuldigen, maar ook Adam. Que men ta justificar error di outro. Dus ze gingen elkaar gewoon beschuldigen. Anterior bota mira ku é amor perfeito que tava da tinha, felicidade perfeito que tava da tinha. De perfecte liefde, de perfecte geluk. Harmonia e awardo destruir. De harmonie was helemaal gebroken. Ja, então quem a introduzir a destruição aqui dentro da família? En wie heeft in deze gezin de destructie geïntroduceerd? Satanás. De duivel. Ante tá tem éxito dentro sua malícia. En hij had succes in zijn slechtheid. Que bem, então inimigo mirumana somente astuto nos tinta canaron. Dus is een hele slimme vijand die we zien die rondloopt. Botin compreender koski. Je moet dit begrijpen. Si Satanás poranya éxito, Als de duivel succes kan krijgen den Eden perfecto, in een perfecte Eden, eta tem éxito la logra benta e pareja que bom. hij heeft succes gehad omdat hij heeft deze echtpaar op de grond gegooid, laten we zeggen. Amigo bota nyanya. Wij zijn njanja. Sei tão bom. Vaga aqui mirumana. Sorry. E punto tá, para nós não compreender isso aqui, opi bom. Het punt is, broer en zuster, omdat we moeten dit kunnen goed begrijpen. Como Satanás logra 30? Hoe kwam dat de duivel de kans heeft gekregen om daar binnen te komen? In Eden perfecto. In het perfecte Eden. Qual é esse 30? Hoe is die binnengekomen? Ela usa uma estratégia. Hij heeft een strategie gebruikt. Então, para bom mira que a mesma estratégia que ela usa aí, ela tem éxito com right? Dus de strategie dat hij had in die tijd gebruikt, en hij zag dat die succes had. Ja, is de mesma estratégia e está usando actualmente. Dus diezelfde strategie van die tijd gebruikt hij tegenwoordig. Ela logra capturamento de Eva. Hij heeft Eva's mentaliteit kunnen opvangen. Adam completamente estima de carne de sua carne e hueso de seu hueso. Dus Adam helemaal in liefde van zijn vlees. Mirando moeda pinque fruta dentro sua mão. Hij zag die vrouw met die vruchten in de hand komen. Ela queria também que a moeda está perdida, está seguro. Ze dacht ook gelijk, deze vrouw is totaal verloren. Toch ela come. En toch heeft hij die vrucht ook gegeten. Que Adam apone Eva na lugar de Deus. Dus Adam heeft Eva op de plaats van God gezet. Eva apone e colebra e e palo na lugar de Deus. Eva heeft het slang en het boom in plaats van God gezet. Jure nos ta mira com nos ta logra eigenlijk vence e inimigo que actualmente. Dus nu kunnen we zien hoe kunnen we deze vijand tegengaan. So se ela usa estratégia aí, Omdat als hij die strategie heeft kunnen gebruiken, sombra Adam alaga man de Jesus bij, omdat Adam heeft de hand van Jezus los, sombra Adam por a peca que man de Jesus tene. omdat Adam kon niet zondigen met de hand, als hij de hand van Jezus had gehouden. Hij heeft zijn hand los van Jezus. Eva heeft ook haar hand laten los van Jezus. En hun hebben gekozen om te zondigen. En dat zien we vandaag. Als wij de hand van Jezus vasthouden vandaag, kan de vijand binnenkomen? De vijand kan niet binnenkomen.
E inimigo adrenta den vida de Jesus, ela tumba Jesus. Heeft de vijand in het leven van Jezus gekomen? Jezus- Heeft hij Jezus laten vallen? Jesus a peca den punto, Heeft Jezus in één punt gezondigd? ni caminda. Nergens. Pa que razão é não por a peca? Waarom kon Jezus niet zondigen? Pastor está die man die sua tata duro tene. Omdat hij had de hand van zijn vader heel hard vast. E na nós mira com nós tá se vence e inimigo que we. Dus hier kunnen we zien hoe kunnen we de vijand tegenaan gaan. Tremendo. Que man, ora no sua bom. Dus- Wanneer geen zo spreken hoor. Dus als we goed zien zoals broeder Argenis heeft uitgelegd. De bolle wie ze trove. Ik zeg het nog een keer. E boosdoener ta e inimigo. De boosdoener is onze vijand. Pero nos problema op biata. En meestal onze probleem is, Nós começa a acusar outro. we gaan elkaar beschuldigen. Zacarias 3:1 mostra nos claramente que o inimigo chama acusador. Zacharias 3:1 zegt dat onze boosdoener heet beschuldiger. Revelações 2:10 também. Éxodo 34:6 também. Acusador está. Hij is een beschuldiger. Dus, orgo nosso outro comissário entre acusar nossa esposa não, Wanneer wij beginnen onze vrouw te beschuldigen, of esposa na esposa of de vrouw naar haar man, of nós contra Cristo, of wij tegen Jezus, nós está sendo logicamente e obra de inimigo. dan zijn we het werk van de vijand aan het doen. Door acusar outro. Door elkaar te beschuldigen. Dúvida, e boosdoener não te bocasar. Niet vergeten, de boosdoener is niet je man of je vrouw. Unta Cristo. Het is niet Jezus. Het espírito traz de boca sa. Juist. Is de geest achter jouw vrouw of man. Você de com, het esconde, bo não te mire. Omdat hij schuilt, zegt, je kan het niet zien. Que mijn bocasar, ala geta yo sushi, Dus je vrouw heeft die vieze bord laten staan. te zundre bocasar, Dan maak je ruzie met je vrouw. pero la gata espírito trai bocasar. Dus is de geest achter jouw Que mijn man. loki botindi asida, Dus wat jij moet doen, braço bocasar, je vrouw omhelzen. reza pa tumbe espírito kutin sutras. Dus in dit geval de vrouw moet de man omhelzen. En bid voor de geest die achter die man zit. Ruma wakta nos turtingo vai parecer delante de juízo. Lieve mensen, wij moeten op een dag voor Jezus komen. Eén voor één. Esposa suso, De man, de vrouw alleen. esposo suso tambe, En de man ook alleen. nejuízo mimpo bisa, tami esposa. Bij de rechtbank van Jezus. Ik kan niet zeggen dat het mijn vrouw was. No, juist. En to vice versa, e amumpo bisa de moe. En ook dezelfde van de man naar de vrouw. Tabo so timbe para delante, o kibo de bisa suso. Dus jij gaat alleen voor Jezus staan. Wat ga je aan Jezus zeggen? no, tamika sala geta yo shushi, we say malastre na kas. Dus nee, mijn vrouw heeft die vieze borden laten staan en daarom heb ik haar helemaal opgedonderd. Pa we minder visa malele. Ja, ik word niet opgedonderd dan. Ja, juist. Amire, pero na luvidar genius conteo ambo te espírito trajeambo. Dus ze zijn vergeten, broer Argenis, dat het niet de persoon is, maar de geest achter die persoon. Ora ku esposa di Cristo, Adam e Eva, Dus wanneer de vrouw van Jezus, dus Adam en Eva, a peca, hebben gezonden. wake de visa nos de Filipense 2:5. Laten we kijken wat Filippenzen 2:5 zegt. Que atitude nós me ding? Welke attitude moeten we hebben? Welke houding moeten wij hebben? Lagating den boso e atitude aqui, kutaba tating tambe den Cristo Jesus. Qual atitude Cristo da ding? Welke houding had Jezus? Que apesar que Adam e Eva a peca, a falha, Ondanks dat Adam en Eva hebben gezonden, e que não a falha, hij die niet heeft gezonden, ja, a babin se kanang. kwam naar hun. Percebe bisa na inglês, let this mind, like mente aqui, e karakter aqui de Jesus tá demonstrando também. Daarom zegt hij, laat deze mentaliteit, de karakter van Jezus, ook in ons zijn. Agora saque de douche, lê sepa na zucho. Oké, laten we Filippenzen 2, Vers 6.
Filippenzen 2, versen 6. Qual é o caráter de Jesus? Welk is de karakter van Jezus dan? Kende, aunque cuetabata existir en a forma de Dios, no a considerar igualdade com Deus algo para ter na gente, mas abandonar sua glória, tomando forma de servidor, sendo trajado em semelhança de gente, e hallando su de condição de gente, escute bom, ela humilha su dor de vira obedecido, tena morto hasta morto na cruz. Mire, Amen. que Jesus sendo te allá, Dus Jezus die daar helemaal was, de glória, in de glorie, sem fout, zonder fout, esposo, een man, cabeça de sua igreja, hoofd van zijn kerk. a disse de barra boy para buscar sua esposa com a faia. Hij heeft besloten om naar beneden te komen om zijn vrouw te komen opzoeken die Zo. heeft gezonden. Mateus 23:2, quem curralça su mês, Dat Lo- Matthäus 23:12. Ja? lo guardo humilhar, e quem humilhar su mês, lo guardo alçar. Amen. Amen. Que me wak, Jesus guardo alçar, e disse, a mi guardo alçar, que lo passa. Oké, Lo mi hala tur, cerca mi, que men, Jesus ta tinko humilhar, dus wanneer Jezus zou omhoog gehaald e por worden, halsa su esposa mi arriba com ele. kon hij ook iedereen naar hem toe brengen. En dan kon hij zijn vrouw ook naar hem toe brengen. Se Jesus lo queda arriba trone, que passa com a esposa? Dus als Jezus op de troon zou blijven, wat zou met zijn vrouw gebeuren? Avelo no tem salvação. Não tem Dus salvação. vandaag zou je niet gered worden. Que men su esposa lo vai perder. Dus zijn vrouw zou verloren gaan. Pero Jesus dimita humilhar na morto, hasta morto num kiko. Dus Jezus zei, ik zal nederig zijn tot de dood. Hasta morto num cruz, até a pantalla. Tot de dood van een kruis. Então com a cruz te worden considerado em tempo aí. Dus wat in die tijd, hoe werd de kruis gezien? Pablo di maldicionati snango worden clavado num cruz. Vervloekt is degene die op de kruis wordt opgehangen. Ela tome maldição como esposo riba je. Dus hij heeft de vervloekt overgenomen als Sim, man, faia. zonder dat hij fouten heeft gemaakt. Agora salva sua esposa com si a faia. Kon zijn vrouw redden die wel fouten heeft of heeft gezonden. Você divisa. Daarom zegt hij- Humilhamos somente em presença do Senhor. Daarom zeg ik, wees nederig in de presentie van Escucha God. bom ou? Luister goed. Santiago 4:10. Que nós temos em presença de Deus? Jacobus 4:10, wat moeten we doen? Como esnanco te claim de tá correto. Zoals zoals klinkt dat wij zou correct zijn. Agora bom, não tá abo, tá boa esposa faia. Abo nós, abo tá bom sempre. Herinner, omdat jij als man zegt, hé, ik heb geen fouten gemaakt, het is Not- mijn vrouw. Não tá abo, tá hermana of a brother de igreja faia. Het is niet, ik heb het niet gezonden, het is de zuster of de broer die heeft gezonden. Jesus diz aqui, humilhar vos mes de mi presença. Dus Jezus heeft gezegd, wees nederig in mijn tegenwoordigheid. Abo que te bisa que não tá fout. Jij die zegt dat je niet fout bent. Então, que ami lo assim na turno. Dus wat moet ik doen op mijn Que beurt? lo assim. Of na zijn beurt? Ele alça nos. Hij zal ons naar boven brengen. Moet jij jezelf naar boven Eu brengen? tenho que dar para arriba borait. Moet jij op je zin of op waarheid blijven staan? Door que estava de correto. Omdat jij denkt dat je correct bent? Deus bisabo, babo mes. God zegt, je moet naar beneden gaan, A mim nederig. mesmo, num dado momento, mim mesmo mostrei que estava de direção. Ora, babo mes. Mhm. Num dado momento, mim mesmo mostra e outro que estava de direção. Oké, wanneer jij zelf vernederigt, God zal laten zien dat jij gelijk gaat, aan de anderen laten zien dat je gelijk gaat. Juist. Dat is Filipenses 2:9 de visa. PC. Também Deus que em Cristo que não. PC também su tata al se ten altura não ia dune en number riba tur number. Filippenzen 2:9 voor de Nederlanders. Dus Ja. de mensen baha ite wel zien dat in fout.
Dus Jezus die ging helemaal naar beneden, helemaal laag, zonder dat hij fouten had. Isaías avisa maneira lam chico te worden hiba van matadero. Dus Jesaja zegt, net als een lam die gebracht werd naar waar zij zou vermoord worden. Juist, keer maneira lam chico te worden hiba pa su pelado in de griet in de visa nada. Hij was stil als een lammetje, die wordt gescheerd allemaal en hij heeft niks gezegd. Dat is echt vervelend, broer en zusters. Okay. Laten we zien die echtpaar. Zien jullie die echtpaar? Waar staat de echtpaar? Buiten de touw. Goed kijken op de schermen. Dus jij met je vrouw of jij met vrouw met de man of wij als kinderen met Jezus. Boso, tambe, als je ook alleen bent, pantalla. Kijk goed op de scherm. Kijk hoe ze lopen, waar moeten ze gaan? Ze moeten in de heiligdom gaan. Ze kunnen niet buiten het heiligdom blijven. Dus kijk, ze zijn in het heiligdom. Waar moeten ze gaan? Waar moeten ze gaan om vergiffenis te krijgen? Waar moeten ze gaan? Ze moeten naar de heilige gaan. Omdat allebei hebben vergiffenis nodig. Dat is niet van jij wel en ik niet. Dus omdat wij allemaal hebben gezondigd en we missen de glorie van God. Dus God verwacht de vrouw en de man in de heilig der heiligen. Wat is de eerste welke meubelstuk zie je zodat je binnenkomt? Is niet de altaar van opoffering? Heeft Jezus zijn leven gegeven voor zijn vrouw? Moeten we ook niet zelf onze leven geven voor anderen? Hebben jullie gezien? Oké, zie, até. Den porte. Zie je wat? Dus enanang ami tinkumuri. Dus daar, mijn ik moet sterven. Wak segundo bij dingen seminario aqui wat bij mira culture ami nanting bij plaat. Den porta. Dus naarmate we gaan in deze campagne, we gaan zien dat alle ik moet daar buiten de. Terwijl ik zeg, mijn vrouw is het probleem. Dus dan blijf ik buiten de deur. Buiten de heiligdom. Dus wanneer Jezus komt, hij wacht op mij bij de heilige der heiligen, maar ik ben buiten. Dus wat gebeurt als ik buiten blijf en Jezus wacht op mij? Wacht, mientras tanto, mi nota mira mi fout. Dus het punt is, naarmate ik niet mijn fout zie, sempre lo me sigue señalar un otro. Ik zal altijd iemand anders wijzen. Sempre. Altijd. Que men sempre ta Altijd van hij of zij. De iglesia. Of de kerk. De man. Of de zus. Of de broer. Of de man of de vrouw. Soms gooien we ook de schuld op onze kinderen. Is dat niet zo? Nunca bontamira bomes sushi. Dus je ziet jezelf nooit vies. Is dat niet zo? Então, é bonito para estudar tema aqui foi de santuário. Dus deze thema is mooi om te bestuderen vanaf de heiligdomsleer. Agora vou chegar de lugar santíssimo, no? Wanneer je komt bij de heilig der heiligen. Passou eigenlijk cada meubel botinho paraqueto na je. Dus eigenlijk bij elke meubel moet je even blijven staan. Lá nós bisa cada meubel da station. Dus elke meubel is een station.
Bompo llega en el lavamanos si no pasa en el altar. Je kan niet bij waar de vat is met water, Ja. dan kan je niet daar zonder daar blijven Mi staan. bompo drenta den e lugar santo si babula e dos meu leifo. Ik kan niet in de heiligdom binnenkomen als ik die 2 eerste meubelen heb overgeslagen. Cada tem station. Elke meubel is een station. Ora bo llega den lugar santíssimo. Wanneer je komt in de plek van de heilig der heiligen, Bota nyabuku e arca di Kiko. met welke ark kom je tegen? Die aliança. Toch? Van de Ja, verbond. Ja. Verbond, ja. Den e arca e bota nyabuku e 10 mandamentos na. In die ark kom je de 10 geboden tegen. Abo aqui sim bota tem problema. Nou, broer en zuster, hier heb je problemen. Mas o aya fo Omdat daar buiten, si babula tour e station aí. als je al die stationen hebt overgeslagen Bakana bij te nanang. en ben je tot daar gekomen, Bota nyabuku un cosco te worden je maar een spiel. dus kom je iets tegen die heet spiegel. Ja? Zwa sin spiel. Bonsa como tá. Zonder spiegel weet je niet hoe je eruit ziet. Quando je hermanen aan de landen meende bij wat in spiel. Hoeveel van die zuster gaan in de spiegel kijken, elke ochtend. En dan de beste van jou zo'n stukje moeite gegooid. Dus bij van mannen wordt er niet veel gezegd, dan hebben ze een beetje moeite in de spiegel te kijken. Pero nos de landen bij wat in spiel meente, prof promego bosalikas. Gaan we toch in de spiegel kijken voordat we van huis gaan, toch? Meer mannen de schaar. Ja, ik zie een paar mensen, ja. Oh, oké, Ja. die spiel la kas. Oké, er is spiegel in É huis. spiel te sirve para mostrar o Kiko. Kubalanta com aba na boca. Dus de spiegel is voor wat? Om te laten zien dat je een beetje hier een beetje aan het kwijlen bent. Toen dat je wenkbrauw nek bij. Je moet je wenkbrauw even goed terecht zetten, je haren goed In zetten. todo caso, é spiel te sirve para mostrar o boa condição, right? De spiegel is om aan jou te laten zien jouw conditie. Ora ba para grita e fota te sum, te torno. Wanneer jij daar buiten zit te schrijven van is zij of hij of wat. Ora bo chega de lugar santíssimo cubuanha e 10 mandamentos. Wanneer je komt in de plek van de heilige der heiligen en je krijgt de 10 geboden. Kuta espil. Dat de spiegel is. Kuta mostrabo conchuchi bota. Dat jou laat zien hoe vies je bent. Anto enamo da bisa nota ami tamalo. Dus dan kan je zeggen van ik ben fout. Ja? Paso lo que kuta parece despilitabo. Omdat wat je ziet in die spiegel, dat ben jij. Anto enang bota mira ku un caminho bagaya, paso da bisa lobo no ganha. Omdat de ene plek en een van die delen zegt, je zal niet liegen. Anto un caminho bota mira ku bapone un outro Dios, Dios utilando, paso da bisa lobo adoramiso. Een andere plek staat, je zal geen andere goden hebben. Je zal Ja. alleen mij aanbidden. Un caminho da bisa onder bo mami botata. Andere plek, eer je moeder en je vader. Anto enata mostrabo ku boa bombo salifeje bombo bisa non tami. Het laat jou zien dat je kan niet zeggen, het is niet mij. Paso ita mostrabo duidelijk bo culpa. Omdat hij laat jouw schuld duidelijk zien. Pablo bisa bon clade aan de Romano capítulo 7. Paulus zegt heel duidelijk in Romeinen 7. Si elei no tabisa no kudisha. Si elei tabisa no kudisha. Als de wet zegt dat je zal niet. Dat is een goeie. Ja, dat goed is ja. Je zal uh, begeren. Ja, je zal begeren. Ja? Si elei no tabisa no as je sei. Als de wet zegt, doe dat niet. Lo mintata saki ko tapika. Ik zou niet weten wat zonde is. Sa paso elei tabise. Omdat de wet het zegt. Ore mi por saki tapika ora kumi viola elei. Dan weet ik wat is zonde. Dan is op het moment dat ik ga de wetten overtreden, dan weet ik wat zonde is. Maar waar ik met ornos bij Genesis ku Adam abisa no atemuwe ku badunami. Dus als we teruggaan naar Genesis en Adam zegt, nee, het is het vrouw dat jij mij gaf. Eva bisa no ta culebra. Eva zei, nee, dat is de slang. Lo que Dios quer hasi, é pergunta que lá se unda botar. Wat God wou doen met het vraag van, waar ben je? Ta hiba ne mente ko wordo kurumpi ei. Is om aan de
gedachte te brengen, de gedachte die in corruptie was veranderd. Kiko ende cabiasi. Wat heeft de persoon daarnet gedaan? Com outra palavra, Deus está aqui para Adam por reconhecer que ele hasi. Dus in andere woorden, God wou dat Adam zou herkennen wat hij heeft gedaan. E Eva mescos. En Eva dezelfde. Ja? Então, no momento que você nota of te um outro, Op het moment dat je zegt nee, het is die of die andere, esse se chama justificação. Dat- Chama justificação. dat heet Sim. rechtvaardigheid. Ja, dat Então, heet rechtvaardigheid. justificação contra o error tá picar. Dus rechtvaardigheid tegen jouw fouten is zonde. E no mesmo momento se chama mentira também. En op hetzelfde moment, dat heet ook leugens. Tremendo. Que men de outra palavra, oran soak miromanang, nos tinko bij topa com Cristo, dingen lugar santíssimo. Dus lieve zusters en broeders en zusters, Dan- wij moeten gaan Jezus ontmoeten in de heilig der Tanto e heiligen. homem riba sumes, Zoals de man op zichzelf, of e esposa riba sumes, of de vrouw op zichzelf. die meer sinanda casa, nang dos, Als ze getrouwd zijn, allebei. personas se worden usga individualmente, Omdat wij worden individueel of persoonlijk. se worden usga Hoe ska- Veroordelen. Veroordeel. Sim. Oordeel. Ok, dus agora que Deus se escudrinha coração. Dus niet vergeten dat God is degene die de harten kijkt. Ok, waki que Deus te visa sua esposa. Kijk wat God zegt tegen zijn vrouw. Agora bom, Deus ta e esposo, Niet vergeten, God is de man nós te sua esposa. en wij zijn Oké. ja, de vrouw. For die leeuw allá, Senhor, aparecer na je. Dus van de verte heeft God bij die persoon Waar gekomen. quando Deus te declarar seu amor na sua esposa. Kijk hoe Jezus zijn liefde verklaart aan zijn vrouw. Me estimava com amor eterno. Dat doe je, meu irmão. Ik heb je lief met een voor altijd liefde, zou ik zeggen. Nós acostumamos amor de telenovela. Voor een eeuwige liefde. Ah, hij schreef Netflix que kon hij. Wij houden van die soapseries en de Netflix en allemaal. Pero te coque te real amor, isso niet Cristo. Maar deze is de echte liefde, de liefde van Jezus. Me estimava com amor eterno. Ik heb met eeuwige leven lief gehad. Wak, apesar que o peca, wak de visa, pensei misericórdia com misericórdia me alabo a Deus, verdade? Dus ondanks dat je hebt gezondigd, door genade en genade heb ik jou naar binnen getrokken. Deus amor de real. De liefde van God is echt. Então de visa wak binga woordelijk que nós razonar, wak bang conversar. Dus kom samen, laten we gaan praten, laten we erover hebben. Wak ta abo te fout, in realidade. Luister, jij bent fout, dat is realiteit. Pero wak, minuto wak bo fout, dus als je me bij wak bo fout, dus dat kan we nunca. Dus, maar ik ga je fouten niet kijken, omdat als ik naar je fouten ga kijken, dan komt er geen einde meer. Oké, beste me te passen voor altijd bo fout, no? Daarom laat ik jouw fouten laten gaan. Ah, mas we picanen te, want de koramen escalata. Al zijn jouw zonden rood als skarlaten, Lomia assim een blanco maneira sneeuw. ik zal ze wit maken net als sneeuw. Você que de douche. Weet je wat? Nós podíamos assim com o outro. Weet je wat het mooie is? Dat wij zo met elkaar kunnen omgaan. No há que colocar no level de Deus só. Kijk, dit niet alleen in de hoogte van God. Nós também me zitten assim com o outro. Wij moeten ook zo met elkaar kunnen omgaan. Maar faia kubo. Als een broer of zus met jou heeft fouten gemaakt. Se dat Deus e não queda wabo cara skill. Als het God was, die zou niet met de lelijk gezicht kijken naar jou. Dat je niet meer met die broer of zus niet meer in gesprek gaat. Niet vergeten, hij die goed is, hij is naar beneden gekomen. Dus hij wil de relatie die gebroken is herstellen. Wij moeten ook bereid zijn om de gebroken relatie te herstellen.
Pablo dice en Filipenses 2:5. En daarom heeft Paulus gezegd in Filippenzen 2:5. Laga em mente aqui que estava em Cristo Jesus. Dus laat deze mentaliteit die in Jezus was, Patindem você também. om die ook in jullie hebben. Que em vez de quebrar dona de relação, In plaats dat wij relaties gaan nós verbreken, recebira essa da direita relação. wij moeten mensen zijn die relaties herstellen. Então wako. Nu even kijken. A Jesus também casa de novo comigo. Nu gaat Jezus weer met ons trouwen. Wake é cena matrimonial. Kijk even naar de scène van de trouwerij. Agora bom, nosso falha, toch? Wij hebben fout gemaakt, toch? 2 Coríntios 5:18, no? 2 Korinthe 5:18. Wako número 1, wake número 1. Nummer 1. Goed kijken op de bord. A orto recosna aqui tá bindiquem. De Deus. Al deze dingen komen van wie? Van God. Tende a reconciliar nos com su mes door de Cristo. Hij heeft ons allemaal hersteld door Jezus. E a dona nos e ministério, eta donando nos também o e mesmo ministério que tem. Hij geeft ons hetzelfde ministerie Qual de dat Kiko? hij had. Welke E ministerie? ministério de divórcio. En het ministerie van echtbreking. Malaquias 2:16, mita odia divórcio. Ainda assim, Lavisa? Malachian 3:5. Ik haat 3:16. scheiding. Então, o eta 13 reconciliação. Dus nu brengt hij herstelling. O esta Deus em Cristo Hij is God en Jezus. estava reconciliando o mundo, esse esposa, Hij was de wereld, com su mes. de vrouw aan het herstellen met zichzelf. Sin tumanan picanan na cuenta. Zonder zijn hun zonden in acht te nemen. En bij waku na de fout. Hij ging niet kijken of ze fout waren. Ela encarga nos também o Hij heeft aan ons toevertrouwd ook. esposo of esposa, Man of vrouw. rumang de iglesia of hermana de iglesia, Broeder of zus van de kerk. com e palavra de reconciliação. Dat de herstelling, het woord herstelling, Agora se de tata de visa. dat zegt de vader. Waku e juta responder na su bruid. Laten we kijken wat de zoon zegt over Provérbio 23, zijn vrouw. 26. Miu dunami bo coração. Mijn kind, geef je me E hart. laga vo woon antin delícia de mi caminho dan. En laat mijn ogen blij zijn op je paden. E tata que usa bota papiando, e pastor com esposo sona bota papiando. Het kan niet zijn dat de vader en de zoon alleen spreken. Pastor- En de predikant en met Wacht. die vrouw ook niet. Tu rende que escuche esposa também bisa, I do. De verdade? Tu rende ansioso para atender esposa bisa, I do. We weten dat wij willen de vrouw ook horen zeggen, ik doe het. Salmo 51, versículo 9. Psalm 51, vers 9. Esconde vo cara para mi picanan. Verberg uw gezicht voor mijn Quita gezonden. tur mi iniquidad nan. Zie, het wordt Ja. wakker die beschreven. Ja. Quita tur mi iniquidad nan. Haal al die slechtigheid van mij. Crea de mí coração limpio, mente limpia. Maak in mij een reinig hart, een schone mentaliteit. Oh Deus, e renova espírito recto em mim. Oh mijn God, en renoveer in mij een No geest tirame, recht. no tirame voor die presença. Verwijder me niet van uw E presentie. no quita o Espírito Santo voor die. En haal uw heilige geest niet van mij af. Você mire? Hebben jullie gezien? Você mire, é cena de casamento aqui. Hebben jullie gezien de scène van trouwerij? Esposa cusupicanan. De vrouw met haar zonden. Apesar de que seu esposo não te lege vai, Ondanks dat, haar man laat haar niet los. e tata ta uninan que tu vai, De vader die verbindt hun e Satanás que destruir a relação. en de duivel wil deze relaties verbreken. Que me ave, se nós for para que tu ribe cena aqui, meu irmão, para Dus nós rond af. om te rondaf, lieve mensen, we moeten even staan bij deze punt. Deus aduna ami e abo e ministério aqui de reconciliação. God heeft ons deze ministerie aan ons gegeven van herstelling, relatie herstellen. Matrimônio não te diz assunto concutá.
Trouwerij of huwelijk is niet zomaar iets van, é algo divino. het is iets uit God. É unidade celestial. Het is een hemelse eenheid. Algo que não pode quebrar concutar. Het is iets dat je kan niet zomaar breken. E den semana você vai mirar. En dat zullen we in de volgende weken zien. É que nunca gewoon assim no miro. Het is niet zomaar zo. Wanneer hoop je dat tu met 30 pico mil divórcio de aita. Hoop je man. Zoals veel mensen het nemen. Meer dan 30.000 echtscheiden. Dat is heel veel. Eigenlijk ons laatste seminario. We zijn heel laat met die campagne. Pas a igreja de Deus me se predicar com aqui para escapar matrimônio não. Omdat de kerk moet dit preken zodat veel huwelijken gered mogen worden. We zullen zien. Com sua esposa. Wanneer we Jezus zien met zijn bruid. Pareja inseparável. Een onafscheidelijke echtpaar. Het moet ook bij ons. Laat dat deze mentaliteit ook in ons mag zijn. Helaas moeten we afronden. Ik wou, broeder, wat nog andere dingen laten zien, maar ja. Zuster Jennifer, ja. We moeten helaas afronden. Oké, broer en zuster, we gaan zo beëindigen. Quanto de nós ave te bisa Senhor, me também que toma bom ministério over e sigue com ele. Hoeveel van ons wil zeggen, lieve Heer Jezus, ik wil uw ministerie overmaken? Qual é o ministério de Cristo? Welk is het ministerie van Jezus? Het ministerie de reconciliação. Herstelling, ministerie van herstelling. Hebben jullie gezien? Hoeveel van ons willen dat zeggen? Oké, dus de herstelling van het ministerie. De outra palavra, se nós que toma relação aqui, o ministério aqui over. Als we deze ministerie willen overnemen, entre nós que daginang, hier tussen ons, não mag dit in separação. Mag geen scheiden hebben. Niet de iglesia. Niet in de kerk. Niet entre nós com Cristo. Niet tussen Jezus en wij. Niet entre amigo com amiga. Niet tussen vriend en vriendin. Of amiga com amiga. Ja, vriendin of vriend. E niet entre o esposo com esposa. En niet tussen de vrouw en de man. Você ave, Deus está encargando-nos que ministério aqui. Daarom, God heeft deze ministerie aan ons gegeven. Para nós para terminar, me saúde tem laatste parte de we gaan afronden. Bueno, ave nos por mira, mi hermana. We konden vandaag zien, broeders en zusters, que Deus está chamando-nos para reconciliar. Dat God roept ons om herstellen. Wanneer nos mira que odia divórcio. Hij haat echtscheidingen. In zijn totaliteit. Helemaal in zijn totaliteit. Deus quer na primeiro lugar para pôr direito a casa. Hij wil in eerste plaats dat jij je huis herstelt. Para pôr direito a boa relação com ele. Zodat jij je relatie met God kan herstellen. Nós não podemos nada sem Cristo. We kunnen niks herstellen zonder Jezus. Tapioso é pobira. Het kan, de enige wat kan is erger worden. Para compreender boiu. Om jouw kind te kunnen begrijpen. Of bij jou para compreender sua mama. Of de moeder kan begrijpen. Para compreender bo esposo of bo esposa. Of omdat jij je man kan begrijpen of de vrouw haar man kan begrijpen. Para compreender bo rumanang. Dat je broer en zuster kunnen begrijpen. Bo rumanang de iglesia. Je broer en zusters van de kerk. Para compreender de como colega ta actua assim. Om te begrijpen waarom je collega zo doet. Você tem em mente de Cristo. Je moet de mentaliteit van Jezus hebben. Você está reconciliar com Jesus. Je moet met Jezus hersteld zijn. Para Jesus pode donar de compreender que a guerra não está contra o ser humano. Zodat Jezus jou kan zeggen, het strijd is niet tegen de mensen. Sino contra o espírito que tem atrás de ser humano. Maar tegen de geest die achter de persoon is. E para por sair victorioso contra o espírito om victorieus eruit te komen tegen die geest. Bobida me se está dedicar e rededicar de man de Deus. Je leven moet helemaal toegewijd aan Jezus en dubbel toegewijd aan Jezus. E a tarde
En vanmiddag é amada de parte de Shelo, de parte de Cristo. de roeping van de hemel, van Jezus is. Se awe boa sinti Dios papia kubo. Als jij vandaag heeft gevoeld dat God tegen jou heeft gesproken, No wak riba bo skouder. kijk niet boven je schouder. No wak riba bo rumang. Kijk niet naar je broer of zus. Si babinku bo pareja, no wak e pareja. Als je bent met je partner komen, kijk niet naar je Ni partner. denge próximo tema na ki wapa bon teke bi se batende. En, niet, en vooral binnenkort bij de andere thema's niet gaan zeggen van, hé, heb je gehoord? Paso abo tinku tende, abo personal tinku tende. Omdat jij, persoonlijk jij, moet luisteren. Pa bombay kas bi se batende ki na bisa. Om niet naar huis te gaan en te zeggen, heb je gehoord wat ze hebben gezegd? Botinku pidi Jesus krundinha bo proprio coração. Je moet God of Jezus vragen om je hart onderzoeken. Ja. Dus botinku pidi Jesus mostra bo proprio culpa. Je moet Jezus vragen om je eigen schuld te laten zien. E para nós poranha perdão, para nós picanan, Zodat wij vergiffenis kunnen krijgen voor onze zonden. que nós tinku assim, Wat moeten we doen? reconhecer comita malo. Herkennen dat ik fout ben. Esse é o que o abo te reconhecer, abo mi romans Is tima. dat wat jij vandaag herkent? Se abo te reconhecer, esse abo tarde. Herken je dat vanmiddag? Se abo te reconhecer que botinku rededicar bo vida de man de Jesus. Herken jij dat je moet je leven herstellen of teruggaan naar Jezus? Se tem gente dentro sala aqui que bisa Senhor, boa papia diretamente na meu coração. Er is iemand hier in de zaal die wil zeggen, Jezus, je hebt persoonlijk tegen mij gesproken. E me que entregar minha vida de momento. Ik wil mijn leven in uw handen geven. Quizás aveta mi último dia. Misschien is vandaag mijn laatste dag. E me não que passa a oportunidade aqui por alto. En ik wil deze gelegenheid niet voorbij laten gaan. Awe me que entregar minha vida de momento. Ik wil vandaag mijn leven in uw handen geven. Se tem gente dentro sala que kuta bisa Senhor, Als er iemand is in deze zaal die wil zeggen, Heere, awe me que casa com abo. ik wil trouwen met u vandaag. Awe me que pa abo ta mi esposo. Ik wil dat u mijn man wordt. Awe me que divorciar for de Satanás e casa com Jesus. Ik wil vandaag scheiden van de duivel en trouwen met Jezus. Se abo te persona e ibo que seja bo pacto com Cristo door je oude naam bautismal. Als jij die persoon is en je wil door middel van doping dat bevestigen. Me te pedi bulanta para nos fazer uma oração especial para abo. Ik wil u vragen om op te staan zodat wij een speciale gebed voor jou kan Se doen. tem gente de lugar aqui. Als er mensen zijn in deze plek, Se tem gente ave tarde. als er zijn mensen vanmiddag, Kuta bisa Senhor malaga bo mambai. dat Jezus, ik heb je handen laten gaan, Ma abandonabo. ik heb je verlaten. Mi taba te you prodigo ei. Ik was de verloren zoon, Malaga bo bai. ik heb je laten gaan, Pero ave mi que tene bo mambek. maar ik wil je handen vasthouden. Ave mi que rededica mi vida de momang. Ik wil mijn leven weer herstellen, toewijden aan u. E mi que seja mi pacto. En ik wil deze pact bestempelen. Se ba bautizado em passado. Als je was in het verleden al gedoopt E ba abandona Cristo por temporada. en heb je Jezus verlaten voor een tijd, Openlijk botava de rebeldia contra je. openlijk was je in rebellie tegen God. É oportunidade para rededicar a vida ao demanda de Deus. Vandaag is de gelegenheid om je leven weer toe te wijden aan Jezus. E na fim de campanha aqui, En aan het eind van deze campagne, 30 de maart, 30 maart, vou por rededicar a vida door die água na bautismal. kan je je leven weer toewijden aan Jezus door middel van dopen. Deus beniciona cada ser humano com a lanta para. Mogen God jullie allemaal zegenen die Je net meteen opgestaan zijn. segur. En ik weet zeker, Kuti mais alma que dena, kuti cuidar está. er zijn meer zielen hier die de stap moeten geven. Pero Deus está guardando a ave para tu me estapa aqui, meu irmão. God wacht op jou om deze stap te nemen. Cada ser humano com a lanta para aqui, Elke persoon die hier is opgestaan, por acercar a vero nosso irmão Chetty, kan later nosso irmão Chetty tem, zuster Chatty
kan. Abero, prometo bij kas. Voordat je naar huis gaat, Bopo acerca hermana aqui. je kan bij deze zuster komen. E boto doen bo nummer de telefoon com bo number. Je kan je telefoonnummer en je naam doorgeven aan haar. E nós também toma contato com bo para tramite nang para bo ceia bo pacto com Jesus. En dan zullen we contact nemen met u, zodat wij alles kan doen, zodat jij de pact met Jezus kan bezegelen. Intico ave Deus a papia comi personalmente. Iedereen die voelde dat Jezus vandaag persoonlijk heeft gesproken, Ik heb die bulanta para minha senhora seu coração especial para botar. ik wil u vragen om op te staan, zodat ik een speciale gebed kan doen. Maneira Bijbel da bisa awe te dia de salvação. Zoals de Bijbel zegt, vandaag is de dag van redding. É dia de manhã nota primiti. Morgen is niet beloofd. E se awe me botou me passo nang para seguir Cristo, Als ik de stappen vandaag kan nemen, e como não? waarom niet? Laga nós três amigo manas. Laten we bidden. Nós bom Deus está eterno. Comando traduzir. Lieve Heer Jezus, Nós te agradecemos para a tarde aqui, tata. we danken u voor deze middag. Dank u que bos a papia conosco a tarde dia mais. Dank u wel dat uw stem nog een keer tegen ons heeft Dank u que gesproken. nós por mirar claramente que um Deus reconciliador. We danken u dat wij hebben goed gezien dat u een hersteller, een vader bent, een God. Que bo quer lo mejor para boa igreja e bo pueblo. Dat u het beste wil voor uw kerk en voor uw volk. E que bo te chamando nós cada para vira fora de caminho que nós ribaje. En dat u ons allemaal roept om weg te gaan van de verkeerde pad. E bo te pedir nós escoe awe para vida. En u zegt om te kiezen vandaag, om te kiezen voor het leven. E awe nós que escoe para vida, oh Deus. En wij willen kiezen voor het leven. Awe nós que divorciar fora de mundo. We willen scheiden van de wereld. Awe nós que divorciar fora de paixão do mundo. We willen scheiden van de passies van de wereld. Awe nós que divorciar fora de desejo do mundo. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo baiting grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo baiting vigília. E mesoras atrás, nós deal com vários temas na rondo de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não te casar, ou pensar que não te pensar é tolpa by casa, também é tema na lo toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o portei inter el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2. Sufre